aan bezig zijn. We gaan nog eens kijken naar de wedstrijd, dames en heren. Een bondige samenvatting met Pauwels met een goede start. Dan de mannen van Quadro, het nieuwe team. Eigenlijk een team naast dat van BKCP. Een matige start van deze Sven Nys. Ook Albert wat verderop, rustig aan gestart. Het kwam er vooral op aan om recht te blijven. Dat lukte Pauwels dus niet. En met hem vele anderen. En dan vooral ook heel rustig deze cross op te bouwen. Alles rustig hier, een absurd woord. Zijn er die dat perfect gedaan hebben? Nys in de eerste plaats. Ook Klaas van Tornhout in deze openingsfase. Midden de tweede ronde van der Haar met een tussensprintje wegreden van de rest. Bina die daar als seconde sprokkelde. Daar al een serieuze inspanning voor moest leveren. En dan zien we ook Nys ten gronde gaan. Dus ook de winnaar overkwam het. Jawel. Nog voor half cross. En dan dacht je van nu gaan ze er een lap op geven. Ze gaan beletten dat Nys terugkomt. Maar hij kwam ook snel weer aansluiten. Al was het daar toch nog wel wat krasselen voor Nys in deze fase. Maar dan kwam hij toch wat verderop aansluiten. Dat was Corné. Corné van Kessel met een formidabele klap. Schud even het hoofd en de manen die verscholen zijn onder zijn hoofddeksel. Ook hier kopje over van Bina, die daar wel meer last mee had met dit soort toestanden. Dus iedereen is hier met de klei van Ronsen in contact geweest. Dit is het moment. Er zijn er nogal wat die kiezen voor een wissel. En Nys die zegt van, tjie, dit is mijn kans. Ik rij rechtdoor. Ik ga mijn pees en mijn spieren eens onder spanning zetten. En dat ze dan maar eens proberen terug te komen. Albert die voelt letterlijk en figuurlijk de nattigheid en wil naar Nys toe. Wordt op 12 seconden geteld en komt dan terug tot een seconde of 3-4. Toen hadden we de indruk, Nys neemt wat gas terug en laat hem komen. Nee, nee. Het was alsof hij heel even Nys mocht komen ruiken. Maar dan gaf Nys weer gas en zet hij Albert definitief op zijn nummer. En dat werd dan uiteindelijk nummer 3. Omdat in de achtergrond ook Bina zijn duivels ontbond. En ze bleven sneuvelen. Meeuwsen. En die bleef een hele poos liggen. Dat zag er toen slecht uit. En anderen sukkelen met fietsen. Of met de fiets van Meeuwsen. Tom geraakt heus wel weer recht. En gaat de wedstrijd beëindigen. Bina, zoals ik zei, op en over Albert. Albert die probeert aan te klampen. Dan toch de prijs betaald voor een zware cross. Daar denkt hij anders over. Zijn laatste ronde getuigt ook nog van wilskracht en van mentale en zeg maar fysieke weerstand, veerkracht. En Nys wint zoals vanouds. Als hij op zijn best is, is er niks aan te doen. Bina is blij met plek 2. Hou je maar vast voor een van de volgende crossen. Het zou wel eens plek 1 kunnen worden. En Albert is derde. Alweer een podiumplaats voor Albert, die vorig jaar nauwelijks een keer of 5 naast het podium stond. Voor de rest ook iedere keer erop. Nys, Bina, Albert van Tornhout, Meissen, Van Amerongen, Van der Haar, Walslepen, Arnouds, Meeuwsen. Dat is de top 10. Och, zo is het. Sven Nys, vertel eens jouw verhaal van de wedstrijd. Niet zo'n goede start. Ik zat een beetje midden in het pak, maar ik voelde wel dat ik redelijk snel kon opschuiven. En dan heb ik een beetje de kat uit de boom gekeken en ik maakte een stuurfoutje waardoor ik onderuit ging. Maar ik kon heel snel terugkomen aansluiten. Dus dat is toch wel een teken dat je echt met goede benen zit. En dan heb ik zelf een keer de forcing gevoerd. En toen voelde ik dat ik de beste in koers was. Niels kwam nog redelijk kort, maar hij moest toch ook passen op een gegeven moment. Dan heb ik gewoon alles of niks gespeeld en vol naar de finish gereden. Maar bij mij was het ook op aan het einde. De looppassages, dat werd echt kruipen. Klaas van Tornhout zei vooraf, de maskers gaan afvallen. Blijkbaar staat jouw façade het beste. God, dit zijn wel omstandigheden die ik heel graag heb. Misschien iets te veel lopen voor mij. Ik had liever nog iets meer op de macht blijven fietsen. Maar dat is hier niet te doen. De beklimmingen zijn te stijl, dus je moet van de fiets. En dat is niet altijd in mijn voordeel. Maar de manier waarop ik vandaag win, dat is toch een goed voorteken voor wat komen gaat. Alleen mijn rug blijft een klein beetje mijn zorgenkindje voor het moment. Het is nog niet optimaal, maar het is wel voldoende om al te winnen. En ik ben uiteraard heel tevreden. Vorig jaar keek je naar ons tegen een behoorlijke achterstand aan. Nu heb je een voorsprong. Dat is goed, met het oog op het eindklassement. Ja, het is natuurlijk nog heel vroeg binnen het seizoen. Maar vorig jaar was het hier veel sneller. Nu is het echt een moddercross. Ik had gisteren al wel gevoeld dat ik goede benen had. En als alles dan een beetje meezit en je kan op het juiste moment
doen wat je moet doen, dan weet ik gewoon dat ik in dit soort omstandigheden de koers kan winnen. En, ja, ik ben goed gestart. Klaas van Tornhout, die kwamen na de streep nog tegen. Die kreeg nauwelijks nog wat gezegd. Die verlangde meteen naar een warme douche. Het was behoorlijk extreem, hè? Ja, de wind en de regen begint toch door te wegen naar het einde toe. En je doet ook niet te veel kleren aan, want alles wordt nat en wordt zwaar. Dus je moet een beetje de gulden middenweg zoeken. En de ene kan er al wat beter tegen dan de andere. Maar ik sta hier toch ook te bibberen, dus dat wil zeggen dat het koud was. Op naar het podium, naar de warme camper en verzorg je. In Loenhout, dat is nog allemaal voor nieuwjaar. Dan op nieuwjaarsdag Baal en dan na het WK hebben we nog Lille en Oostmalen. Dan heb je ze alle acht in deze B-Post Bank trofee. Dat is de trofee die het overgenomen heeft van de Gazet van Antwerpen trofee. Die 25 jaar bestond. Pina op 2, Albert op 3. Maar de winnaar van de grote prijs van zijn vroegere Dekselse concurrent, die hem een paar keer de wereldtitel afsnoepte. Hier is Sven Nys. Hij krijgt de bloemen en de zoenen van Femke, de dochter van mijn maatje hier. Dus nog eens even zeggen dat Pina zei van ja, gelukkig had ik geen pijn meer in mijn been en ook niet in mijn lijf. En daar was ik maar wat blij om. Dus die tranen die waren wel oprecht. Jawel, jawel, jawel. Martin Pina, toch ook al een dertiger hoor. Maar die kwam vorig jaar al naar boven. Hè? Dat is nog niet dramatisch, 30. Hij is op 21 mei 30 geworden. Het is een leeftijdsgenoot van Simonek. Ja. Mannen die een neus trokken toen ze plots zagen dat daar een Stiepaar kwam opdagen. En die reed ze naar de verdoemenis. Ja, ja, ja. Absoluut. Stiepaar die eventueel zou overwegen om toch het WK te betwisten. Ik wil dat toch nog maar zien. Nee, ik ken dat parcours. Pina Albert. Dat is waar. Fraai podium met enige voorzichtigheid daar afstappen. Je weet maar nooit wat een knie zegt. Ja, en over 4 dagen alweer terug cross. Een kermiscrossje weliswaar in Aardooien. Dus maar ook met de kleppers aanwezig. Ja, dan denk je van, ja, dat zullen ze maar laten gaan. Maar vergeet dat als maar. Ze dan een goede dag hebben en ze voelen na een ronde of 3 van, tja, het gaat hier als vanzelf. Ik ga er weer een lap op geven. Ja, ja. En dan gaan we volgende zondag naar Valkenburg. Hè? Ja. Wereldbeker. Eerste wereldbeker cross. Op die monden, ja, ja. Weer. Voor zich alleen, leider na vandaag, uiteraard de winnaar van deze cross, Sven Nys.